mooi voor. Marlisa. We zijn bij de zeehonden geweest en daar hadden sommigen moeder verloren of bijna zijn achterpoot en daar werden ze dan verzorgd. Dat is wel een beetje zielig eigenlijk. Ja, maar ze probeerden wel te helpen. Oké. En wat heb jij gedaan? Zeehondenskoog. Schiermonnikoog. En hoe was het dat? Dat is een eiland, hè? Hoe was het op Schiermonnikoog? Leuk. En wat heb jij gedaan? Vertel maar over de krabben. En ze hadden ook mimikrabben. Babykrabben. En hele grote. Ja, hele grote ook. En zo klein als een mier. Ja, zo klein als een mier. Als een mier? Hebben we ook al gezien. Ja? Ook bij de zeehonden? Nee. Op het strand. Het is echt heel leuk.